Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Arjimang, lukumang, nana sasa ba yo kromo we wato wala mala ala de yongwang we kardef ko archi a presparing so fu serana safe sa so so we baro di norto gomit zuid oost gomit west mi spedef mama sernang we karif ko archi de prespartori en mis don ja sanga wa yongwang barada we cash. Kembali ang garantangi masragam ti deudi na programa baka lobiwang lek fausabi. Maar natuurlijk, zoals altijd wil ik alle 1 miljoen Surinamers van hieruit groeten. Maar meer nog al Nederland, België, Frankrijk, maar ook Caribisch gebied. Ja, Sint Maarten, Aruba, Bonaire, Curaçao, Karkong. Maar ook to de Sranamang sa Etanja so masragam. May baro ang shwidi of namante of baka na yung luka programa. Maar alvast kijk plezier. So, we dat toen Lucasani, dan nu ser nan kondata pon kruispunt. Dan verstand taki wan losot sani alasma politik man ekotak wan sani want oil and gas story fadom isabi. Maya son politik partij en son politik man isaptak te isaptak koporok dawan presi de na notif du de praxetak yung apetrem fura koporodis dam kwebo sereng. En dat aan de bedoeling, a president de jara kondre nonu, dat nee, une workole operdief. Igoi si koprodera, kande, na leki bo leko, instalero an osangen, manongoi siya daran, dene instalera oso wanti scare, I fornita ka mona fesi, de go sera koprodera. Fika apuan mona isching. Ofisi kopropei, a presi na waterleidingtorio seti, isabito, de neseta waterleidingtori ma ego sete kopropei fika ap mona isching. Fu alas maka fiesuiti, fu smaka lobyu, ma at toekomst, want if I teka waterleidingpepi go seti, daya waterenioso. I teka koprodera sa ego sani, I poten daya faheni oso. Dat nou een pizza de mijn kaart toekomst. Ja, maar ano ti teke seri de gos don de espoifi futangai an wana dat o te kunu te yere de mijn par over oil and gas di se taki oil and gas moeten goede handen komen weg. Oil and gas din goede handen kaba. Want te loko fini da sa de man be wan duanga oil and gas isabi tok ano oil and gas so sabe de na se dat de man be wan sera petik ba. Dat luka verschil zou puro, ja, a verschil sa de bosere na nga sang ekonono, dat telo kukuron tap nyunsu, Amerika nyunsu, tata nyunsu, dat de man taki sernang etroon de moro budu. Maar wansan sabi, sami wan leku tak ano don fi pijagorom. Wat je verstaan taki na investeer de mo ko investeer ja samen na nga staatsolie fu kon tusani. Maar ay begin en no met taka nga de jongwang de dik mo da skoro pas de drop out ala de mati. No ay begin ba want no what if 28 ka olo raffiner. Den berika fosa oli raffiner a fabricam seti. Adisim seti, adat mus seti, ano worko mambo da februari. Precies dat nasan saya taki masra gambo. Im aproko mang eres nu laat me zeggen prognose de mai taki de mame kwa prognose fu 60 dusu rokomang kader dan je bedoel kader hè. Ja. Dan wantu poko mang kango roko in sector dati. Dus alom bradanga salu bilik van masra gambo taki ook toe. Het is just simpel. Olie en gas FID teken asane bije lolo. Maar meer nog, we moeten nu mensen hebben die dus het gaat ronnen krijgen de komende periode. Dus sang brawi kashe taki, leksera na man da gospel borsu, oposco, fugo woroko dape. Wan na dape amoni ololo, na dape yogo woroko na wan pis toekomst voor jou. Voor Tamara,
you garam chinka abi, you avop chinka abi. No mus tenki lek de man taki, pardon, inyamenti de takba dausa, God zal zorgen. Precies. Zo net die halen aan bij Masragambo. Eigenlijk, binawango terug, maar we proberen voor mij de man ko in herinnering. Aber dit is semma sa ik knap die de iemand traias na das ik leg je uit dat yo FID this FID dat. Maar de man bij ons zeggen voor 350 miljoen. Die de wap 10 miljard. Ja. Eerste prognose meki. Dus u moet begrijpen, mijn mensen, brengen salobiwan. De masrij kan bij leggen uit dat bepaalde mij denkt dat je kan daar maar oorroep bij de man leg babausan uit. Daar gaat het niet om. Het gaat om a lesson learned. Ze aan mij proberen voor make you begrijp. En wat na semsa leg van mijn tak net. Kopro ifeni voor leg water aan. Ifen kopro voor haar stroom dat ik café stroom naar water. Dat je kan ontwikkelen is refi. Het is hetzelfde dat de man probeert voor doen. Voor zeer appetit. De man jere blok 58 kies olie. 350 miljoen de man bewan budget serie. Tide na di pe a meneertje de sa bewan serie Masra Gambo. Masra hoeft eruit nog de feni. No de feni. A voorzitter van NDP. Lassie. Ja. Zegt al genoeg, mijn mensen. En die dat nog lukt. Voor serie. Dat is nog lukt, want oppositie aan de man feti, vakbond feti. Dat op een bagafeng. Dat toen fossi. En yung president mustiri aan. De jan kondere. Tak teki on minoman. Minoman draaien. Wel no, dat is toch. Dat want dat kopero no bede moro feliz bij. Wel no. Serie. Isabito. Precies dat die berdanga saluku. Vanuit dat programma we proberen voor charing gono faciliteit je moest maar begrijpen situatie zoals die akondre e gono. Het is een kwestie van tijd. Dadelijk we proberen voor me show op die film. Per president en besef en hij teken verantwoordelijk ook toe. Zo, maar jere. Bonfurusma. Ik kruto, ik krei, ik bari. Maar die a president is teka kondere. Na onder storm. COVID bede. Rusland oorlog. Alla desandati. Maar teka durfi take. Voor zorgen dat you afu boroko afu fa pina. Isabito. Want ekte pina no dinserna. Na akan deta kino abif bay asan sayu wani. En daarom meki dat die amangwa IMF a president dat setentori dat je shi taki want to verandering kom want if abe tanso doro want kopro no be demoro kopro derata nga kopro pep no be demoro seri je verstaan dat if abe tan posiso da uno bomang ma president is dranu paraboto agwa IMF. Dus dat sapta ki e firi na nasa sapa yo kromo wala malawe firen maar toch amaluku wan fasi u ye potis ma sa de sansa amandu vie de potis. Luko Masra Gambo lek fa usabi wan low beleidsplan ama seti zodanig luko koopkrachtversterking AKB AOV koopkrachtversterking nono na 3500 SRD per maand. AKB voor 50 akon 200. AOV voor 525 akon 1750. En de man sa abibchi beperking financieel bijstand van nodig voor 350 amacharen kon chawa barki SRD. Dat want taki berasa amano lus uno amano lip uno vierkant. Zorg wel ervoor dat asan kong ma ano kong kandelek fayu be wani. En usabi ook toen een loma taibere spanbere kwam je dat totale samenleving. En zo je ziet dat jong ook toe, dat is vorige week nog geregeld, 20% loonsverhoging voor ambtenaren. Zo, dat interessant dat is het, dat na sociaal vangnet voor jou, lek ambtenaar, jou lek borgo van kondere. Dus, anof te was man, i John Popo, i yama president doet disi, i yama president doet dati. In tak de sani, want je teken toe. Ja, je tekanga wan anu, de kosanga rechts. Je tekanga links, de kosanga rechts. Je verstaan, want je na sernamang. Dus je zorgt dat je chari serf na afasi. En daarom meki,
no make sma konji 6 e contege demandi de negatief ingesteld. Demandi no wani odi wa positief sani e du ina kondre onderare keren disi direct wan tumang e play zoeken sabi man di sanga dati tak dana disi dana dati I verstaan maar de beetje sa kans ube due moro betere. De man masragambo en motaking nogmaals brada sakane ala programma motaking man mag bo stap ni. De man kiest 10 jaar die voor zorg ervoor dat jong. Denk of dun. Nanga meer dan 1 miljard Amerikaanse dollar in een centrale bank voor draaien kondre. Nanga wa internationale reserve ook te doen dat voor 1 miljard. Toch de man ook man draaien kondre. Maar jere jaso. Do mek na nasa pa yo kromo. Mek den luku en jere fasan bego en sapsano. Ik wil lang eens mensen buiten laten wachten in de zon. De poelen zijn voor het vallen. De poelen geen M voor het vallen. Dollars zijn ter beschikking gesteld voor de verkiezingen en nadien dan zijn er geen dollars meer. En dan gaat die koers weer omhoog. Vertel de leugen zoveel keren dat u gelooft in uw eigen leugen. Je moet weer balans brengen, economie. Je moet het weer op het gezonde spoor brengen. Duurzaam, hervorming, ontwikkeling te kunnen garanderen voor onze samenleving. We zijn beoordeeld door internationale gezaghebbende ratingsbureaus. En we hebben een CCC plus beoordeling gehad met een stabiele vooruitzicht. Dan is nu die groei van BBP plus 2,3%. Ons begrotingstekort nu 4,3%. Internationale reserve is nu meer dan 1 miljard plus US dollar. Onze schuldpositie van ruim 150% van de BBP tegen eind van 2020 is nu 118%. Zo, we archimang da dushi ala sauteji ya fesi. Dus den beriken taki, a ruim sa president is ruim op, fuset san i charsan kanta balans, bijna als het ware lektego tigo na weji, da on chinso san mancher ja de potip chinso ja so fasan kan in balans. En dat a regering die set konji ju, dus you sa faisa gomoro fara, en i mek moeite lek fouta ken kwa, volk de nyonsu. I ap omen fonsu opo. No fa fons dat na sprang gromang nanga desan dati. I abi fu I wan investeer in watori I kanga de fonsu dati. Skorupching I kanga NOB. Ala de mogelijkheden. Dus in dat wan taki ano soso luku TikTok pe de mai kost de serefi. De mai beledig de serefi de hihihi lafu. Goleis de bonon so pe you kan suku e de go vi ka fenwa ye pif sorgu yupching en sorgu tak yuji yupching een bon voorbeeld aan asam dat die prespari een belangrijke geval omdat sana sani inomus wakana sma baka e taksani te yere wans ma takwan sanda iya omdat anego bondi jum mek moeite ja fago bom prisiri na gemaakte fusching na jum mek anga gemaakte fuschie met prisiri. Mijn vis don gewoon leki ton awan sei prisiri dat want aki posekischi mek moeite want an no committee. Precies dat. Nasa ni masra gambo luku bonfuru man want te kasa gewoon pot kronto oli na futus dona oso. Weet je, en dat de man berekent dat kasa nou zit. En san negocio bradangasa. Kijk, ik zeg het ook als jongere in een hoedanigheid voor mij. Dat you must make you moeite. Maintain you wiki. You do you sanisa, you must do maintain. Maar probeer ervoor te zorgen dat je gewoon gaat werken. A staat e put alla de faciliteit in you.
Maar jij moet je dag productief gebruiken om ervoor te zorgen dat je je gezin gaat onderhouden. Maar dat je bijvoorbeeld straks naar de bank kan gaan voor een lening om te nemen om een perceel te kopen. En als je verder wil gaan, dan kan je take one payment voor buy one auto use. En later te je zo ver dat je take one payment voor bouwen also. Alle de standaard city. En le masragambo le fai tak in sonnet. Look de fonds. En nu zijn al die fondsen bijna al ready. De fonds op money, maar ook toen ik fai tak in sonnet. Ja. Maar ook toen de bank nu, en je 7% lening. Dus dat want taki, ino musus domoro want verleden mi met wan dama. Mama sergambo, ino man regel wan grondje mi. Mi tak nee, mevrouw, mi ne, oroka GBB, mi no man regel grondje. Mi taki, yung got op Google, die gaat op Google, de schrijfi, Ja. GBB, de zit online. Ik kan vragen wat grond aan. En precies dat na San Masragambo, daar gaat het het gaat om de kwestie van transparantie. Juist. Isabi, kijk, er zijn heel veel dingen waar wij nog naar papieren zijn niet doen, toch? Kom je Ja. San Masragambo. En een revolution dat moest komen, voor zorg ervoor dat de zijn digitaliseren. En daarmee heeft president natuurlijk die e-government opgezet. Toch? Ja. Tak asan en lolo en zo er bijvoorbeeld GBB ook toe. Er wordt nu ook aan gewerkt aan de uittrekselmodel. Misap, dus aan dat maar je moet aan die informaties willen komen. So ma yere jaso. Pemego na fosi want wa lo project bede de gawa man ai ina wan grondjimi. Dama iseni ja artikel te kwa bereid verklaren ja. Maar no sapa gronde. Pasi no de gona grond. Asanda no demoro na modo. Asanda no je vul een formulier in en een mogelijkheid dat if je worko, je een vrouw worko of je worko, je wande, je kan te kon lenen 7%, jabi also, jabi jari. En je go moro fara, wande na grondhuur, bakadati, je kan go naar grondconversie. Zo gemakkelijk als aan condeno. Ja. Dus no was man om actie want er want ik in een regel wan grondjimi. Je op met moeite toe in afgot nap in rij, dat ja, mi wan grond nee. Je vul as aan online en de dine in. Ja. Dan a tweede traject kon deka actie masaragambo dan ma masaragambo fa waka na ngator dati. Dan masaragambo kan jiwa informatie te takwelu kuna sa tore waka. Sei waka of mi kan verwijzen ko na wan bepaald adres. Na sasane worko nu. En daarom mek ik mogelijkheden is zat. No mek no wan mangwan. Alla de man de mek ik bare tak dan disi dan dati dan president disi president dat. Na man di be nya fesi en de man man nya moro da sane bron de man be. En precies dat na Sani Masragambo. Allemaal ko dadelijk verkiezing kom. Ja. Toch? 25 mei 2025 verkiezing kom. En natuurlijk, waloma ook in het parlement. De ook leg je uit dat jong, dit no boom, dat no boom. Beleidsissue, de ook leg je uit dat jong, het is niet de beste kant. Wel, meer taking, je lobby of in een lobby of hati of aan hati, aan de interesseer me. Maar punten, je kiest 10 jaar en sa je make thing, niet hier, nada, niks. Niente capito. Not ino do. Je verstaan. Dus dat is zorgu taki. Ichara kondre ko ta grom. Dan no man di se opa kondre. Da odi du smeer tak centrale banka money. Oil and gas e kom. Da wala male ko legge di sanga dat. Want mi lees one artikel. PNDP schreef. Ja. Dat de man het tak not fa president. Maar dat nasa nito Masragambo. Not fa president. Want na man di si betiri. Want de bambe nakatap de borsu mekutaka san lek fasande takija na NDP sani. Es ni war na watera de mabe gogo suka saramaka. Masara jara potukanga oli. Maar dat nasa ni met takken ook toe mijn mensen. Alle soort fasie de mij probeer voor claim en bonk sante in je eye tak disir. Meer takken voor jaso uit. En moet takken bradkantief mi mofo. Geen enkel politieke partij moet komen zeggen dat die staatsschuld heeft gestablished. Ze zijn verantwoordelijk geweest in het bestuur. Maar dankzij Masra Edi Jarab. Juist. If na mi, en moet takken baka. If na mi, if as do na mi ete walisi, dan no de man kapot wan stabil ki Masra Edi Jarab tapa play. Want na amang leiderskap, na amang weerstand sa amang bawo, a energie sa amang pompu, na nga ala de roko man fu staatsschuld. Want no so tide na day, van homa ten goede in 1996 of 1990, de ma besering ba. So mayere
Alla de sani, al bij al, dat je verstand dat je toch een president e opot napu. Futaka volk die stani, dat de chap offers. En a vier die den toe. No once man ano kan if je chawan konder dat some sani, i go verbeter, ook krachtversterking, AKB, opodis, dat want dat je vier daar volk toch. Tuurlijk. Ja, toch. Ten alle tijden ook omdat amana papa vaak wonderen toch? Dat ko Arjen. Voorzitter, ik zie en hoor en voel wat mensen meemaken. En ik loop ook niet weg voor die pijn, die klachten en die frustraties. Ik neem die verantwoordelijkheid. En ik heb respect voor de offers die het volk heeft gebracht en nog steeds brengt. Maar voorzitter, ik heb ook veel respect voor diegenen die bijdragen aan een gezond Suriname. Een diepe buiging daarvoor. Voorzitter, zoals ik in mijn eerste jaarrede al zei, we hebben de uitdaging niet op ons genomen omdat het makkelijk is. Nee, maar omdat de loop van de geschiedenis deze verantwoordelijkheid op onze schouders heeft gelegd. Een taak die wij vastberaden en met succes gaan afronden. De voorzitter, en waar gaan we naartoe, geachte leden van uw geacht college? Het is onze overtuiging dat we op weg zijn naar een betere en duurzame toekomst. Zo, dat doe je president. Dat moet takangaunu. Dat miserefi elehu uit. Taki. Nogo suku elembonyo in okorobarafu. Nogo suku fini. Sayum do you best. Zorguf do you best. Want serf politieke tegenstander. Eji aan taglukuno. Im abdurf. Im de man en nat duma faraga ewai. I verstaan, im de mans genoeg. Betreft de maatregel. En daarom ik a president taki, hij vier na you. Asap sa je vieri. Ja? En hij tak dan je toe. Dat nap na eng. Voor abeka voor de sandor. Want no one president no bo doing. No one. En moet takje ook toe, Masra Gambo. Ik ga u nog één ding laten weten, mijn mensen. Alle de hervorming zal vinden plaats. Een korte tijd die. Ja. Dat we takje subsidies gaf af. Ook toe bepaalde sani voer in. Waar het een beetje pijnlijk is geweest. Voor bijna alles ranama. You want to tegen me dadelijk. Te want tra regering kom. En dan moet takje denk dat de NDP kom. Oh, pour de subsidie dat give you. I know doing dat me tegen you. En ze zullen precies daarop vasthouden. Ja, het is het vorige regering. Dat is mijn probleem. Ja. Dus ze willen in de schoenen niet komen staan alsof naar de man. Juist. A krediet de man want teki alsof naar de man. Met a economie gezond. Helaas. Zo is het niet en zo zal het ook niet zijn. En daarom, Mickey, me etakuansa ni wan be play ball too. Never change the winning team. Klopt. No change. Dan hoort dat je verstaan. Dat o archi zo'n politieke tegenstander etaki over een president is. Dit moet je wel Santoki meegeven. If hij lobby of hij no lobby. Die man gaat door. Die man, Arkimisa met actide, schrijf het. Nu hoop dat kan de mida Libi ete eens. Elke beslissing die deze F neemt. Ja? Over 10, 15 jaar gaat dit volk een standbeeld voor deze man maken. Voor meneer Santoki. Het zijn de juiste beslissingen. Hoe hard dan ook volk, echt. Kom, je te slag, maar laten jouw kinds en kinderen straks ervan genieten. No, zijn de juiste beslissingen. Sang moet happen. Zo, dat doe je dat.
Dus dat want taki. Jum sabi faye chayu serefi. No u deta pon kruispunt. Isabi toch. Libi ala de negatief sani. Libi ala de sani. Lib dat averaji suma no wan de bezig suma isuken koloku na politik partij suma isuku dati. Sayum do yom sorgo fiu serefi. Ja? Sorgo taki goleis de nyonsu. Ja? Lek fabravi kase taki igof de dapesega iteki Google inaki telefoon igof yeshi alasani de kango en obey. Isabi toch. Nova Fonds AKB. aka. Ala de santati ikango luku ala yutori en da you sap so terektego. No once man afko teji wan terabo bau wan me lazy mega Facebook tu. En dan me lees de sensations ma escrevi de fragi eka aftaki asma di sa wan sernama. Well, no. Look wat lostra naman de Masragamo. Pwede maar schrijven van lofik. En president Take vaak ook nog. We moeten een beetje voorzichtig zijn. Er zijn heel veel officiële bronnen. Ja. Toch? You kan go take you informatie. No go take one social media. Ano one Facebook bijvoorbeeld. Ano one officiële bron. You kan tak yung zo'n persoon take. Dus daarom menen mensen. Zorg ervoor van Masragamo Take. Teki a juiste informatie sa a regering et teki. Voor zorgen ervoor dat ik konden herstel en dat we likstra nama ego voor. En als een sweetie, if is absurd si a regering ego, voor yuka sorgu takiere no. Dat sok mis met pinso jadamim, armi chifinga even om kampsa. Je verstaan? Dus als een no mag de sol, no once man no musko teji you, fayum seti libi. Onder serefi e sorry dat na disna alibi, dan moet je je aanpassen en take passie aan de sorgu taki i mayep you seref ook toe door studie, woroko, numero. Want alle libisma masargado jiwan gaven, buit a gaven dat uit. Voor jepi serefi. Isabi? En de je shitaki, i kan libi, i kan yang. Want sernang na wan seji kondere luku jamia sori wansang so wan fire da fire tok ya son birti ale fadon klop de grunte fedi ya son presi watrapete dre alenge fadon ye feni sernang na wan seji kondere na unlek libisma musmek a de suiti di wala mala me uno fet libile karabu na ngau serefe haru seref ka grom gera ngau serefi we osu serefi le wano libisma emete ju wansani som sabi oral demandi e hi fakta bepaalde ras zijn maar twee soorten mensen die apun libisma na ngataku libisma sabu serefi na ngapistor dati want dat ne jamu shuga pareis unu na sernamang we hiru sama kwama ete wan lis met de yutaki ulibile para lang asana ng serefi uno lip na nga hate work stop a difficile circle pa hate work want if di na circle that yung mita ay serf constant they no loss of jump of moto isabito and me so me lang ami jump of moto and daarom meki me trusmani na grom me paranwasani me make myself economisch weerbaar. Me benut ala safe mi jari. Fu sorgu taki. Ti dena day. Mi kan jompo po damit na po pir borsu. Tak ay minawan jaja saranamang. Minawan nationalist. Ik ben geen racist. Ik ben een nationalist. En ik ben een realist. Isabi tok mine hoor mi sere pas potu. En mine na masar dignity gambo. Bran salobiwang. Lekfa usabi. Tusani belangrijk. 1. Zorg ervoor dat inebong no wang doti astrati. 2. Teyushi wasma bong wan doti na strati. Dat kan spreek a persoon dat aan van brada. Uneta iwa agustad. Ja? Vanuit dat pledja so me baru wan grantangi. Uteku tijd en uluka programma. Belangrijk is sambong en sa you vindt dat belangrijk you. Teken serieus. En dis na fikash 2.0. Me baru wan grantangi.
your rights. Listen, get up, stand up. Don't give up the fight. Get up, stand up. Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't